Voppa Twietel heeft een lengte, anderhalve lengte voorsprong. Godiva Flevo gaat nu naar een tweede plaats. En daarachter Chakaka in de wachtkamer. Zo zijn we dan in de laatste rechte lijn. En hebben dan nog zo'n 200 meter af te leggen. Met aan de leiding nog altijd Voppa Twietel. Daar komt Godiva Flevo met een messcherp eindschot. Gaat ook weer proberen om de finale veilig te stellen. En daar gaat hij. Godiva Flevo. De zweep en de hand gaat omhoog. Op de tweede plaats is het daarachter dan Voppa Twietel. En daarachter zagen we dan nog Chakaka. Ja, want de uitslag is officieel. Ik gooi hem gelijk maar even doorheen. Dan hebben we dat gehad. Winnaar nummer 8, Godiva Flevo met Willem Brouwer in 1:21.9. Tweede de 1, Voppa Twietel. Derde de 9, Chakaka. Vierde de 10, Dancing Noble. Vijfde de 5, Fabulous Well. 8:19.10.5. Rogier. Dankjewel, Martin de Waal. We gaan over tot de huldiging van het paard van de dag. Twee keer winnen, dat doet deze Godiva Flevo voor Stal PD en de familie Denneman. Trainer Bas Krebas, de man uit Band. En wat een mooie deken van de gemeente Zuidhoorn. De laatste keer dat dat zo zal heten. Het wordt het gemeente Westerkwartier. En de wethouder Nederveen is met de ereprijs op weg naar de winnende piekeur Wim Brouwer, die vandaag hele goede zaken doet. Hij geldt natuurlijk als de gedoodverfde nieuwe kampioen, maar het moet allemaal nog maar even gebeuren. En hij had nog niet de leiding, maar als Stal Krebas op stoom komt, zeker op die grasbanen, ja, dan valt er natuurlijk enorm veel te halen. Wim Brouwer heeft zijn prijs ontvangen, Wim Brouwer moeten we zeggen. En hij bedankt de organisatie voor de geweldige entourage. Ik zou zeggen, Wim, spreek je dankwoord uit door de microfoon. Nou, ik wil ten eerste natuurlijk alle medewerkers die de baan zo in topconditie hebben gekregen. Gelukkig heeft het weer er ook aan meegewerkt. Ik wil alle sponsoren bedanken. En ik ga het horloge met veel plezier dragen. Ik heb er nog één, dus hij gaat om. En de lange reis wordt een hele korte voor jou, denk ik. Ja, ik slaap vanavond bij Denemies en dan altijd gezellig. Heel mooi, jongen. Wim Brouwer slaat hier genadeloos toe met Godiva Flevo. En als de fotografen werk hebben gedaan, dames en heren, dan zou ik zeggen in de handen voor het paard van de dag. Twee keer winnen op magistrale wijze met een prachtige eindsprint. Dat deed Godiva Flevo. We hebben van hem genoten en ook van de rijder van dienst, Wim Brouwer. Uw applaus, dames en heren. Godiva Flevo, Wim Brouwer. Paarden weer aan de startvakken. Draai in. Standby. En de start is gevallen. Paarden zijn gestart voor de finale van de amateurkoers. En het is na de start aan de binnenzijde Voppa Twietel die de leiding heeft genomen. Voppa Twietel gaat ze de eerste bocht inleiden. En bij het indraaien van de eerste bocht ligt Elegant Darsh nu op de tweede plaats. Dundee Boko derde, vierde Ben Hurry. Vijfde is Fabulous Well, zes aan de binnenzijde Godiva Flevo. Daarachter hebben we dan Chakaka met Dancing Noble en Broer van Bremen sluit de rij. Maar er komen voor de eerste maal de rechterlijn voor de tribune in. En daar is de situatie op het front eigenlijk nog ongewijzigd. Met aan de kop Voppa Twietel. Voppa Twietel heeft een lengtevoorsprong, maar daar komt Ben Hurry. Ben Hurry komt aflossen en die gaat met korte baanspeed de leiding overnemen. Ben Hurry heeft nu twee lengtevoorsprong genomen bij de eerste doorgang. Op de tweede plaats Voppa Twietel, derde Elegante Darsh. En op anderhalve lengte daarachter volgt dan aan de buitenzijde Dundee Boko. Aan de binnenzijde Godiva Flevo. Verder weg in het veld aan de binnenzijde Chakaka, die geflankeerd wordt door Fabulous Wild. Daarachter volgt Dancing Noble, de stalgenoot en laatste van het gezelschap is dan Boer van Bremen. Halverwege de rechterlijn aan de overzijde is het nog altijd Ben Hurry, majestueus aan de leiding. Ben Hurry heeft een 4/5 lengte voorsprong. Voppa Twietel op de tweede plaats en in derde stelling is het dan nog altijd Elegant Darsh. En achter Elegant Darsh hebben we Godiva Flevo met dichterbij Dundee Boko, dan Chakaka, Fabulous Well, gevolgd door Dancing Noble.
en broer van Bremen is nog altijd de backmarker. We gaan op weg naar de rechte lijn voor de tribune. En daar is er nog altijd een grote voorsprong voor Ben Hurry. Ben Hurry heeft een 6-7 lengte voorsprong genomen. Op de tweede plaats volgt nog altijd Voppe H. Tweetel. En daarachter ligt dan in derde positie Elegant Darsh. Vierde aan de binnenkant Godiva Flevo. En daarachter volgt dan, als we nu de laatste ronde ingaan, niemand minder dan Chakaka, dan Fabulous Well. Gevolgd door broer van Bremen in het gezelschap van Dancing Noble. En we gaan de voorlaatste bocht in. En dat doen we nog altijd met Ben Hurry aan de leiding. Maar die heeft nog maar 2,5 lengte voorsprong. Het pak komt wat dichterbij. De tweede plaats nog altijd voor Voppe H. Tweedel. Godiva Flevo derde. Vierde aan de buitenkant. Elegant Darsh aan de binnenkant. Ligt in de snoeker op dit ogenblik Chakaka. Daarachter volgt aan de binnenzijde ook Dancing Noble. Gevolgd door een terugzakkende Elegant Darsh. De rest moet daaromheen. Zoals daar zijn Fabulous Well en Dundee Boko en broer van Bremen. Paarden gaan de laatste bocht in. En bij het indraaien van de laatste bocht heeft Ben Hurry de witte vlag gehezen. En heeft de leiding terug moeten geven aan Voppe H. Tweetel, Angelina Baptiste. Voppe H. Tweetel heeft een lengte, 1,5 lengte voorsprong. Godiva Flevo gaat nu naar een tweede plaats. En daarachter Chakaka in de wachtkamer. Zo zijn we dan in de laatste rechte lijn. En hebben dan nog zo'n 200 meter af te leggen. Met aan de leiding nog altijd Voppe H. Tweetel. Daar komt Godiva Flevo met een messcherp eindschot. Gaat ook weer proberen om de finale veilig te stellen. En daar gaat hij. Godiva Flevo. De zweep en de hand gaat omhoog. Op de tweede plaats is het daarachter dan Voppe H. Tweetel. En daarachter zagen we dan nog Chakaka.